Aan de rand van het meer woont Woeste Willem. Willem is een zeerover. Of eigenlijk, Willem was zeerover. Want hij is met pensioen. Een schip heeft hij ook niet meer. Hij woont nu in een huis dat hij zelf heeft gebouwd. Woeste Willem is een echte brombeer. Hij houdt niet van gezelschap. Iedereen die het waagt om in de buurt van zijn huis te komen, jaagt hij weg. Hij zwaait met zijn armen en broemt hoppelop, randlotte. Allemaal zijn ze bang voor hem. Maar denk je dat hij dat erg vindt? Nee, niks hoor. Hij is net zo lief alleen. De hele dag zit hij in het kraaiennest boven in de boom en tuurt door zijn verrekijker. Als Willem op een avond zeeroversliedje zit te spelen, op zijn oude harmonica, hoort hij een raar geluid boven zijn hoofd. Hij rent naar buiten. Wat ziet hij daar? Er staat een jongetje op het dak, vlak naast de schoorsteen. Oh, alle haaien, wie ben jij nou weer? Kom als de bliksem naar beneden, roept Willem kwaad. Maar ik ben Frank, zegt het jongetje. Ik durf niet naar beneden, het is zo hoog. Onzin, je bent er toch ook opgeklommen? Schiet op, kom maar af. Frank probeert en gaat huilen. Eerst zachtjes, maar dan steeds harder. Wat moet ik daar nou mee, denkt Willem. Dit is toch echt meer dan een zeerover verdragen kan. Er ziet niets anders op. Willem moet naar boven. Hij neemt Frank onder zijn armen en zo glijden ze samen via de regenpijp omlaag. Oh, wat bent u sterk, zegt Frank. Zo sterk als een leeuw. Als een zeeleeuw, gromt Woeste Willem. Wilt u heel alsjeblieft ook nog mijn vlieger van het dak afhalen? Vraagt Frank. Hij ligt naast de schoorsteen. Verdikkie, denkt oude Willem. Kan ik weer het dak opklimmen? Mopperend klimt hij omhoog. Daar ligt de vlieger. Maar hij is helemaal kapot. Willem gooit hem naar beneden. Vangen, landrot! Met een sip gezicht bekijkt Frank zijn kapotte vlieger. En nu opgeroepeld, brult Willem. Frank begint te rennen. Tot ziens, doeg, roept hij over zijn schouder. Alsjeblieft niet, mompelt Willem. Maar gek is dat. Voortaan ligt er telkens iets bij Willem op de stoep. Het zijn allemaal zelfgemaakte dingetjes. Iedere dag weer wat anders. Maar waar zou die rommel toch vandaan komen? Moppert Willem. Tot hij op een dag een tekening vindt. Hé, dat is mooi. Maar, dat ben ik. Nu snapt hij het opeens. Het zijn cadeautjes. En hij weet meteen van wie het is. Wacht eens even. Als ik nou eens... Ja, dat is een goed idee. Willem begint in zijn spullen te rommelen. Stokken heb ik nodig. En hier dit oude laken. En een stukje touw. De hele middag is Willem druk bezig. Eindelijk is hij klaar. Hij doet de deur open. En wie staat daar nou voor zijn neus? Ja, Frank natuurlijk. Nog net kan Willem de vlieger achter zijn rug frommelen. Raad eens wat ik hier heb. Geen flauw idee, zegt Frank. Een vlieger natuurlijk, roept Willem. Dat zie je toch wel. Maar hij heeft helemaal geen staart. Zonder staart doet hij het niet hoor. Ja, nee, daar heb ik inderdaad niet aan gedacht, moet Willem toegeven. Hij krabt eens zich achter zijn hoor. Wacht even.
Hij sleept zijn grote zeeroverskist naar buiten. Die is verschrikkelijk zwaar hoor. Frank helpt met het deksel optillen en begint er nieuwsgierig in rond te rommelen. Wat is dat allemaal? Oh ja, van alles en nog wat. Allemaal van toen ik nog zeerover was. Willem pakt een vreemd puntig ding uit de kist. Weet je wat dit is? Dit is nou de tand van een vliegende zwaartandhaai. Ik zat eens een keer in een zware storm. Toen vloog die haai vlak zo door het zeil. Hij kon niet meer heen en weer. Met heel veel moeite heb ik hem naar beneden kunnen krijgen. Hij was me zo onwijs dankbaar dat ik zijn tand kreeg. Ja, maar ja, die was trouwens nog wel afgebroken. Frank viest iets groens en glibberigs uit het kist. En dit, dat is de schoen van een waterman. Als die op bezoek was geweest, kon ik meteen het dek gaan zwabberen. Dan was mijn hele schip kletsnat. Ik zei altijd dat hij zich eerst moest uitwringen voordat hij aan boord kwam. Maar hij vergat het steeds. Goed dan, zegt Willem. Hij peutert een stuk papier uit de fles. Dit is een schatkaart. Ik had de schat gevonden, maar hij werd bewaakt door een enorm zeemonster. Ik heb uren met het beest gevochten. Hij had 7 armen. En iedere keer als ik er eentje los had, kwam er weer een andere arm uit. Eindelijk kon ik hem een paar goede klappen op zijn kop geven. En toen droop hij af. Maar hij had wel mooi mijn schip vernield. Alles wat er van overbleef, was dit kleine stukje touw. Daar zullen we een staart voor maken, voor je vlieger. Maar Frank heeft een veel beter plan. Laten we jouw vlieger als zeil gaan gebruiken. Dan bouwen we een nieuw schip. We gaan naar het zeemerminnetje en de waterman. We vechten met het zeemonster. En dan pakken we de schat en... Nou, ik weet het niet hoor, twijfelt Willem. Je bent toch echt een landrot, hè? En landrotten, die worden nogal gauw zeeziek. Ik niet hoor, zegt Frank. Even thuis wat spullen halen. Ik ben zo weer terug. Willem is helemaal in de war. Zenuwachtig loopt hij heen en weer. Daar komt Frank alweer terug. Hij heeft een rugzak bij zich. Ze zagen, ze timmeren, ze sjorren en dan is het eindelijk zover. De mast kan erop. Maar Willem kijkt helemaal niet blij. Voel je je niet zo lekker? Vraagt Frank. Ben je soms zeeziek? Nee, zegt Willem zachtjes. Het is iets veel ergers. Wat is er dan? Vertel op, kom op. Ik kan helemaal niet zwemmen. Is dat alles? Lacht Frank. Dat geeft toch niet? Ja, maar wat nou als ik dan in het water val? Dan is er toch nog niks aan de hand. Daar weet ik wel iets op hoor. Kijk maar eens wat ik in mijn rugzak heb. Voor jou, want ik kan al best zonder. Nou, zullen we dan maar eindelijk? En daar varen ze dan op het water met Willem in zijn mooie reddingsvest.